van onze flagship product delen aan jullie. Ja, we hebben verschillende producten. Hè? Dus onze eerste flagship product is ja, wat we noemen Hemohim. Dit is een voedingssupplement die ja, versterkt onze immuniteit. Maar vandaag wat ik delen is één van mijn lievelingsproducten. En dat is in de skincare line. Want iedereen wil altijd jong te zijn. Ja, ik wil, ja, natuurlijk, onze leeftijd is hoger en hoger. Maar als we eigenlijk een goede skincare gebruiken voor onze huid, dan gaan we, ja, altijd jong zijn. Hè? Dus wat is deze product? Dit product is wat we noemen die Atomy Absolute Cell Active Skincare Set. Dus dit is ook één van de eerste product dat ik heb gekocht of ik heb geprobeerd bij Atomy toen ik gestart met Atomy. Oké, dus als jullie kunnen zien, ik heb hier een QR-code ja, in jullie screen eigenlijk. Dus deze QR-code is de registratiecode. Oké, dus als jullie nog geen account hebt, jullie kunnen jouw account aanmaken via deze code. Want als jullie willen onze producten proberen en jullie eigen account aanmaken, jullie hebben een sponsor ID nodig van de mens, bijvoorbeeld van mij, ja, waar jullie Atomy leren kennen eigenlijk. Dus vandaag, als jullie denken dat, oké, deze informatie is heel goed voor mij, ik ga het delen, ik wil mijn account aanmaken, ik ga gewoon de QR-code scannen en mijn account aanmaken. En natuurlijk, als jullie jouw account hebben, dan jullie kunnen rechtstreeks de account gebruiken en om jouw eigen product, eerste product van Atomy, al bestellen en subiet gebruiken. En na een paar weken, 3 weken, 4 weken, zien jullie al het resultaat, hoe goed, hoe mooi zijn Atomy producten. Dus ik ga al beginnen. Dus de Atomy Cell Active Skincare Set brengt je huid weer tot leven met een gezonde, stralende glow eigenlijk. Zoals je ziet aan het strakke en frisse ontwerp, belooft deze set een verjongende ervaring die net zo fijn voelt als hij eruit ziet. Dus wat ik ga zeggen met onze Atomy Absolute Cell Active Skincare Set. Dus eigenlijk nu zijn we altijd op zoek naar een anti-aging skincare. Ja, maar Atomy Absolute Cell Active Skincare Set is niet alleen maar anti-aging, maar dit is de-aging. Wat betekent de-aging? Het betekent dat het stopt de aging-proces van je huid en het brengt de jongere huid terug. Dus wat betekent dat? It slows down in het Engels. It slows down of het maakt de aging proces van onze huid langzaam dan normaal. Dus zien wij altijd dat onze huid is heel stralend, we vermindert de rimpels en natuurlijk onze huid is ook sterker. Oké? Dus dus jullie kunnen dat ook zien in mijn huid. Ik gebruik de Atomy Absolute Cell Active Skincare Set al voor 4 jaar. En ik ben eigenlijk zo blij met het resultaat. Ik ben al 35 jaar, ik heb 3 kinderen en ik ben heel blij met hoe mijn huid eruit ziet. Dus zoals wat ik zei, dit is niet alleen maar anti-aging, maar dit is ook skin de-aging. Dus de set verder gaat dan gewoon de anti-aging. Het draait om echte huidverjonging. Terwijl jij de producten hieronder ziet, benadrukken de pijlen rechts hoe deze set eigenlijk rimpels vermindert. Dus wrinkle care in het Engels. De huid verheldert, brightening, lift en de elasticiteit versterkt. Dus dat is lifting
en elasticiteit. So, dankzij de geavanceerde ingrediënten en technologieën helpt deze routine je niet alleen de tijd te vertragen, maar voelt het echt alsof je huid een stap terug in de tijd heeft. Wie wil dat niet? Ik wil altijd jong te zijn. Zoals wat ik zei altijd, ik voel me als ik forever 21 ben, forever 21 ben. Want ik voel me altijd jong en ik voel me zo blij met mijn huid en natuurlijk ook met mijn gezondheid. Want ik gebruik ook de voedingssupplementen van Atomy. Alright? En deze, als wat jullie zien in mijn screen eigenlijk, dit is de development story van Atomy Absolute Set. De formule is doordenkt met het Cell Active Trademark Code Complex en krachtige natuurlijke ingrediënten. Dus zoals wat ik zei in het begin, onze producten zijn organisch. Ja, dus de ingrediënten dat we gebruiken in onze producten hebben geen chemisch. Dus jullie zijn zeker dat de ingrediënten of onze producten zijn heel goed voor jullie. Terwijl als jullie hebben een gevoelige huid of elke type van je huid. Oké? Dus terwijl het gebruik van green tea essential water de werking vanaf de basis versterkt. De subtiele tuberosgeur geeft de lijn een laks en ontspannende beleving. En dankzij de verfijnde extractie- en fermentatieprocessen blijft de kwaliteit en zuiverheid van de ingrediënten maximaal behouden. Dus als jullie mijn klant zijn en jullie hebben al mijn gelatsverzorging of facial geprobeerd, ik gebruik eigenlijk de producten van Atomy Absolute Cell Active Skincare Set. En de geur of de smell is eigenlijk zo zacht. Dus ja, dit is niet zo ambetant voor onze neus eigenlijk. Want we gebruiken daar de tuberose geur. Nu, elke stap bouwt verder op de vorige. Dus we beginnen met de toner. Dus deze Absolute Cell Active Skincare Set heeft eigenlijk 6 verschillende stappen. Oké, dus deze stappen heeft zijn eigen werking. Dus we gaan beginnen met de toner. De toner, als jullie zien in jullie screen, is voor brightening en natuurlijk voor moisture. Dus brightening, dat betekent dat het balanceert de kleur van je huid. Dus vroeger, mijn probleem, toen ik begon met Atomy, mijn probleem was, mijn hier is donker dan mijn cheeks. Dus mijn forehead, ik ben vergeten in het Nederlands, mijn forehead is donker dan mijn cheeks, dan mijn wangetjes. Dus dankzij de hulp van de toner, de brightening is echt verwerkt in mijn huid. Dus nu zien jullie dat mijn huid is stabiel, het is brightened en de kleur zijn eigenlijk, ja, fair van mijn huid. Dus de tweede stap is de ampoule. De ampoule heeft die aging. Het heeft ook de brightening en wrinkle care. Dus het vermindert de rimpel in onze huid. Dus als jullie dat wilt gebruiken, gebruik ook zeker in jullie nek, de bak van de nek en ook de oren. Want we kunnen ook die signs van aging zien in onze nek, de bak van de nek en ook van onze oren. En weet je dat Atomy Absolute Ampoule heeft een belangrijke ingrediënt, zoals wat we noemen EGF. Wat is EGF eigenlijk? EGF is Epidermal Growth Factor. Dus dat betekent dat het maakt de aging van je huid heel langzaam en het heeft ook een heel goede effect voor de wrinkle care of de wrinkle care. Dus ja, dus het vermindert onze rinkel. En stap 3 is de serum. Dit is een van mijn lievelings
eigenlijk mijn lievelingsproduct van de set, de serum. Ik gebruik het altijd 2 keer per dag, 's morgens en 's avonds. Dus dit is voor de elasticiteit van onze huid. Dus weten jullie dat als wij ouder worden, onze huid verslapt. Oké, en met het gebruik van serum, het maakt onze huid heel sterk, heel stevig en het versterkt de elasticiteit van onze huid. Dus daarom wil ik de serum altijd gebruiken, want dit is echt zo super, super, super goed voor mij. De stap 4 is de lotion. Dus dit heeft lifting en moisture effect. Dus wat doet het in onze huid? Het maakt onze huid hydrateert voor altijd. Dus deze gebruiken wij ook 2 keer per dag, 's morgens en 's avonds. En natuurlijk de stap 5 is de oogcomplex met brightening en wrinkle care. Dus eigenlijk als we horen, oké, oogcomplex is gewoon voor onder de ogen. Maar onze oogcomplex van Atomy Absolute Cell Active Skincare Set is heel speciaal. Waarom? Want overal waar je rimpels ziet, bijvoorbeeld in jouw hoofd, bijvoorbeeld in jouw, hier de laugh line of in de nek, jullie kunnen de oogcomplex gebruiken overal waar jullie rimpels ziet. Want dat is een van de belangrijkste werking van onze oogcomplex is voor wrinkle care of vermindering van rimpel. En natuurlijk de stap 6 is de voedingcrème of wat we noemen de nutrition cream. Dus dit is ook voor lifting en wrinkle care. Dus deze set gebruiken we, ja, dit is eigenlijk zoveel stappen. Maar als ik zei, deze stap voor stap procedure, deze bottles eigenlijk hebben zijn eigen werking. Dus zeker in het begin, als jullie willen deze set proberen, probeer het als een set. Dus kunnen jullie zien welke is de belangrijkste product voor jullie, oké? Dus deze set gebruiken we 2 keer per dag, 's morgens en 's avonds, na het wassen van jullie gezicht, oké? Dus hoeveel kost Atomy Absolute Skincare Set? Dus in een set, dat kost alleen maar €195. Je hebt al 6 verschillende producten in een set. En ja, met mijn ervaring, één set voor mezelf, ik gebruik het voor 3 à 4 maanden. Oké, maar de blauwe bottle, die ampule en de serum, dat is gewoon voor een maand. Dus ik wil mijn huid altijd stralend en ik wil mijn huid altijd verjongd. Dus daarom gebruik ik Atomy Absolute Skincare Set. Maar niet, don't worry, oké? Want als bijvoorbeeld de serum of de ampule op is, jullie kunnen eigenlijk gewoon de ampule kopen of gewoon de serum kopen. Niet de hele set als gewoon de ampule of de serum op is. Ja? Waarom moeten jullie de hele set opnieuw kopen als jullie hebben gewoon de ampule of de serum nodig. Oké, jullie kunnen het ook 1 per 1 kopen in onze shopping mall. Dus eigenlijk hier in België, we hebben een Atomy Education Center. Dus de Education Center is een showroom eigenlijk. En waar kunnen jullie onze producten proberen voor jullie het, je eigen product koop online. Dus we zijn gevestigd in Duisburg Steenweg 149A in Overijse. En als jullie wilt een afspraak maken om onze producten te proberen, alsjeblieft, ik ben daar. Jullie kunnen je afspraak maken via onze website. Dat is www.atomybeautifulcenter.be. Jullie kunnen ook een e-mail sturen via atomybeautifulcenter@gmail.com of ik ben altijd beschikbaar in WhatsApp. Mijn nummer is +32456328040.
En ik ga super blij zijn om jullie te verwelkomen in onze Education Center. En ik ga zeker onze producten tonen aan jullie. En jullie kunnen ook jouw DIY of do-it-yourself facial treatment met het gebruik van onze Atomy producten. Dus ik ga eventjes ja, aan jullie ja, ik ga jullie tonen waar kunnen jullie onze Atomy Cell Active Skincare Set kan vinden. Dus dat is in Cosmetica. Oké, ik ga in de skincare. En in hier, we kunnen die Atomy Absolute Skincare Set zien. Dus één set is 159 euro. En we kunnen ook 115.000 punten krijgen van deze set. Dus als jullie geïnteresseerd zijn ook voor de business, ik ben beschikbaar om de business ja, te delen met jullie. Oké, dus als jullie de Atomy Active Absolute Skincare Set druk, kunnen jullie alle informatie zien met de technologie, met de ingrediënten, met de test dat was gedaan met mensen in een kliniek eigenlijk, in een skincare kliniek. En ik ben ook zo blij en zo trots dat Atomy Absolute Cell Active Skincare Set heeft een 5 sterren certificaat gekregen van Dermatest in Duitsland. Dus zeker jullie zijn zeker dat deze product is goed voor jullie huid. Oké, dus deze zijn de technologie. We hebben high purification technologie, fresh herb extraction, biotechnology, fermentation technology en concentrated microcompound capsule technology. En dit is ook de stap-voor-stap procedure om hoe kunnen jullie onze Atomy Absolute Skincare Set stap per stap kan gebruiken. En dit is eigenlijk ja, de Dermatest Excellent Rating dat we gekregen hebben van Dermatest in Duitsland. En als jullie willen zien de directions of hoe kunnen jullie onze ja, Absolute Set kan gebruiken, de stap-per-stap procedure is hier. Dus dit is voor de toner, de ingrediënten van de toner, de ampule en hoe kan je die ampule kan gebruiken, ingrediënten, serum, we hebben ook de lotion, oogcomplex en ook de voedingscrème. Dus als ik zei, als één van de producten van jullie Absolute Set op is, dan kunnen jullie ook die ja, per bottle eigenlijk kan kopen. Dus bijvoorbeeld de Absolute Toner is maar 35,50 euro, 40 euro voor de serum, 41 euro voor de ampule. We hebben ook de voedingscrème voor 37 euro. En dan de oogcomplex is 40,50 euro. Dus eigenlijk onze producten hebben heel veel goede ingrediënten voor onze huid en voor verjonging, maar onze prijzen echt, zijn echt goedkoop eigenlijk. En ja, zoals ik zei in het Engels, absolute quality en absolute price is onze motto in Atomy. Waarom? Want iedereen kunt onze producten gebruiken en ook kopen met de beste prijs, maar hoogste kwaliteit. Dus dat is alles voor mijn sharing voor vandaag. Als jullie vragen hebben, alsjeblieft stuur me maar een berichtje. En ik ben altijd klaar voor jullie. En als jullie willen onze producten proberen, voor jullie het koopt eerst via onze shopping mall, niet twijfelen. Jullie kunnen al een afspraak aanmaken met ons, met mij en de Atomy Beautiful Center in Overijse. Ik dank jullie voor je tijd ja, om te luisteren. Sorry voor mijn Nederlands. Ik heb het geprobeerd, maar ik ga het nog een keer ja, oefenen. En volgende keer gaat het beter en beter en beter en beter zijn.